Weer geen twijfel mogelijk, maar ik maak al een briltje. Oh, Ildoutje. Dat doet die. Zag ik was lekker in een sneeuwvoetbal in. Hast daar zin in? Ja. Illy. Hey, goedemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Ik ben onderwijs in Boutje. Dus ik heb een bakje koffie gedaan. Want wederom, ik heb net het rennen uit. Normaliter passen opa en Beb op, maar die zijn beide net super fit. Dus ik zei dan ga ik lekker thuis. Dus ja, wie toch gewoon een bakje koffie en dan maak je zelf maar vreemd te het rennen. Het is niet anders. Ik ga een afspraak staan bij de opticien. Want nou ja, ik ga officieel een bril. Maar je hebt me nog net heel vaak mijn bril opzoeken, denk ik. Die bril is echt net helemaal meer goed, had ik het idee. En eigenlijk vanaf het begin al, elke keer kom op hier wie ik wat duizelig en broert. Nou ja, maar ik zucht zonder bril net heel super volle. Of eigenlijk, nou ja, net zo volle. Dus ik maak het gewoon een op nee op meer te letten. En nou, misschien dat lenzen een optie is, of toch weer een bril. En zaken met vanmiddag weer naar voetbal daar, de trein. En het waait een beetje. Woehoe. En voor de rest, ja, je specifieke dingen op de planning. Dus via de show, wat de dag brengt. Nou, ik kom correct bij Boutje bij. Hij wil lekker koffie drinken. Ildo is onderwijs naar huis in Sliep van in de Bennewijn. En nu kwam ik een heel leuk gedichtje nog zien. En die wil ik even met hem delen. Die komt uit het boekje Heid en Mem. Dit is het. Ik vind het zo grappig. Ik laat je me slap. Ik val om en hang je op de kop. Ik gnies en giechel je. Ik laat je me een bult. Ik laat je me ziek. En echt, dat is die schuld. Ik laat je me stikken. Ik proest het uit. Ik zit me hier te vergriemen. Ik scoor me de boezen uit. Ik laat je me een bochel. Dus toen nou hard op. Want ik vind het zo grappig. Ik laat je me slap. Nou, even een gedichtje van Chits. Hartstikke leuk. Zulke Frieske gedichtjes. Dus ik zal zo nou en dan eens even een gedichtje erin smeten. Dat is wel leuk. Hoi. Ik ga Ildo bij Afina gebracht en ik ben nu in de Westrein bij de opticien en ik zal zien wat ze van mijn budget kennen. Ik ben heel nieuwsgierig. Hey, nou, ik ben weer vrijlitten. En ja, weer geen twijfel mogelijk, maar ik maak al een briltje of lenzen ha. Ik ga cilindro wikken in beide eigen. De ene wie min en de andere wie plus, dus moest al wat. Het klopt inderdaad wel dat ik vaak aan het turen ben en dergelijke, dus ik pienehollen krijg. Nou ja, op zich wie ik Safir zelf wel, maar nou ja, dat even bevestigen dus. Dus gaan we eerst gewoon lenzen bezieken. En ja, mocht het bevallen, dan misschien nog een briltje erbij van, nou ja, als een keer hutmaast of jongens op een bank. Als de lens eruit, als het briltje net opzetten kist. Dus nou, hopelijk dat ik dan net echt aan het eind van elke dag nou ja, wat pienehollen ga zeggen. Maar dat wie nou hield het geval, dus gewoon heel vervelend. Dus hoop je dat het wat rust jouwt. Dat ik net zo aan het turen ben, want dat weer het tuurklachten. Maar hier zijn in principe mag wel gewoon de hele dag lekker op haar, de bril of de lenzen in haar de hele dag. Om gewoon echt wat rust te gaan. Dus gezelligje. Nou, ik ga Ildo weer ophellen. En Ildo dacht van, hey, laat ik mezelf eens even lekker onderpoepen. Yay! Check. Dus dat zet ik even op hem. Zaak is wat thuis aan, Sjaki. Jelkie, zaak even de squallen hellen. Nou, ik zal eens even een kaktmadame helpen. Als je lekker kakt. Je is zo lekker kakt. Alles eronder. Hashtag memelippen. Oh, Ildoutje. Dat doet die. Dat doet die, man. Moest je zo kakker? Oh, jakkie. En wel lekker fris. En fruitig. Zo, wees weer fris en fruitig, meid. Ja, en terug. Zaak had een lekker koekje. En wat rijden. Doe ik eens nog even lekker chillen, hè. Dan moest aan het sporten. Ik kan nou nog even chillen. En ik zal nog even mijn tron nemen, want vorige week ga ik een versje maken. Dat versje ga ik boeken.
En daar heb ik al heel leuke reacties op gekregen. Want ik hier vreeg van, hey, je hebt nog ideeën of wat? Of wat ik maar. En dus ik even de reacties maar even terugnemen. Maar wat goeie ideeën voor oren bennenvestjes. Even zien. Nou ja, van zaken zien zwemjuf. Het idee om een vestje over zwemles of diploma zwemmen. Nou, hartstikke leuk idee. Dus het zit zeker op het lijstje. Ik in mij wat een zwidderonderwerp. Rouwverwerking en alles wat bij de DJet. Van Ben is de nevens in het Fries net een soort skreun over dit thema. Waar wit kan Ben het mij een vestje beter verwerken of begrijpen. Maar zeker de moeite waard om eens te bezieken. Maar ja, dat is wel even pittig. Even zien, wie nog meer? Nee, er zit een opmerking van... het is je goedkeurd. Samen zie je te swingen in de stoel. Nou, hartstikke mooi. Hoe squallen, hoe het gezin, hoe de theatertuin studeren, hoe snier, vakantie, het vloggen. Nou, ik ben al hier onderwerpen inderdaad weg wat met kind. Een vestje over pakers en beppers. Ah ja. Iets met skommelien. En een boodschap van Heite Memo en de band. Die was voor altijd jong van Huub van der Lubbe. Ah ja, en ik hier nog één opmerking van het vestje van boeken. Want Hicks is boeken gaan in die mand. En officieel is het woord koer. Dus ik pas hem in het vestje om. Ik ben alleen nog bang dat ik zijn boeken zeg van Gonnie naar koer. Dat er meer heel gek onzit uit boeken. Want die is wend over het wutje manbroeken. Maar voor het vestje is inderdaad koer misschien wel mooier. Dus ik zal hem in het vestje zo aanpassen. En ik ga een poging dan om het boek ik zei van in een koer. Maar weet, eigenlijk lijkt er altijd vaak op een kleedje of een kerst en dat ik steeds in de mand. Dus eigenlijk klopt het hele verhaal. Hè? Maar bedankt voor je ideeën en dat je met mij denken gewoon. Dat maakt het van mij natuurlijk weer even makkelijker. Ik krijg er inspiratie van. Dus ik zal er mee aan de slag om te zien van wat ik er maar werk kan. En waar weet, in kwarten werden ze een nee-vestje op de vlag. Tieren bij tieren. Doei! Tjag, ik was lekker in een sneeuwvoetbal in. Hast daar zin in? Ja. Ja. Laat ik lekker een snietje hier nemen. Is de sneeuwzienemolle? Ja. Een sneeuwzienemolle. Gauw in de auto. Oh. Nou ja, dit wordt hier een sneeuwvoetbal in, hoor. Ja. Heeft het niks, hè? Nee. Kan die niks schelen, hoor. Nee. Als het maar bewegen bloos, dan bloos het warm, hè? En dan weet je wat we doen zaken, maar is het helemaal wierd en vies worden. Ja? En dat met die aas dan ophellen als zwaar en dat het badje vol zit, dan kun je thuis in het bad. Oké. Zullen we dat doen? Ja. Kun je dan lekker opwarmen. Ja. Zwaar ik dat er lekker een skoenbadje van die stiert. Ja. Dat een goed idee? Ja. Domme. Ik denk wel dat het waar een kletster weer thuis komt. Ja. Dan heb je dat niks, toch? Nee. Ja, ik keer hier even en dan kun je eruit springen naar die memdehoes. Zullen we dat opbrengen? Springen. Stappen. Nou ja, stappen. Ik keer even. Nee, wachtje. Zonder ook een vesten, nee dan. Heel gewoon op veldje is dat? Nou. Doei. Tuutje. Doei. Doei. Oh, skaty. Oh, goeie. Nou, weer in de sneeuw. Ik zal naar huis. En dat is dan weer een voordeel, want Ilda lijkt nog een bedje. Maar gelukkig ben het mijn zusje nice me. Dus die weet dat, nou ja, dat ik er even net ben. Maar als ik dat net zou hier, dan hier ga er al hellen, zeg maar. Ja, altijd wel wat een dilemma, want ja, als ze lekker sliepen, was zou ik net wekken, meidje. Dus, nou goed, mooi hut zijn even. Ik zal naar huis en even een badje vol in letter, heb ik beloofd. En even betinken wat we eten matten. Ik krijg zin wekken, zeker. Nou, het worden waddeltjes. Kiphaasjes teriyaki. Teriyaki. Nou, de waddeltjes ga ik aardig roem snijd. Want, nou ja, wist... ik doe altijd de restjes van de geitjes en de knietjes. En die willen, nou, die mij voor mij altijd aardig wat had. Dus ik snij net heel secuur, maar juist lekker roem. Zodat ze de geitjes ik nog wat lekker zijn. Ik hier nog een oude komkommers ik naar snijden. Nog wat oude ballen. Dus dat wordt mooi een feestje voor de beestjes. Hey! Hoi Wiefke! Die is lekker koest, hè? Nou even een watje. Ja. Nou, die vermaakt haar wel. Ik zal het eten even aanmaatje. En dan, nou, check je me letter weer. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet blauw, toen kom heen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon.